De tarriering voor de bouw van een nieuwe en hegere toer op de Bosberg in Appelskee is volop aan de gang. Daarvoor moeten er sparren en den wieken en treien zuterige zieke bjem mast nek om. Want de ontdekking, of als het bewijs, dat het om een en dezelfde 400 jaar oude IKBM gaat. Het was een volksverhaal dat mensen van de historische vereniging Appelskee aan toeristen vertelden. Dat vertelde altijd expres om, behalve dat uitzicht van die toren was niet zo denderend meer, maar er komt toch een mooi verhaaltje over deze. Dan zijn we, weet je wel waar je langs loopt, wat dat is, die stam? Ja, dat is een oude eikenboom. Dan zeiden we, nee, ben de boom niet. Je loopt in de kruin, je zit in de top van een hele oude eikenboom. Dus met 3 is al bewezen dat het toch vermoedelijk 1 boom is, maar dan is de vraag nog, en dat gebeurt met de DNA-test, dan kan hij ook exact wetenschappelijk bewijzen dat het 1 boom is en dat die 4e achter ons er ook nog bij hoort. Dat het allemaal behoort bij de oorspronkelijke verhaal over 1 boom op de Bosberg. De nieuwe toer zal zo'n meter heeg en onder 2 keer zo breed worden. Het plak wordt nou aanpast naar de ontdekking. Dus er is toen ook al vrij vlot gezegd, nou dan moet toch maar, ondanks dat het behoorlijk meer kost, die toren op andere plekken. Gaat verder af, maar in principe moest die boom sneuvelen. Een berg stootzoon had de iek bedobben. En nou binnen er dus misschien wel 5 zichtbare toeken van te zien. Deze is al eens in de fik stutsen door jongeren. Er zouden meer van dit soorten verstopte bjemmen wezen kennen. Ja, nou, we kennen natuurlijk de geschiedenis van het Drents-Friese Wold. Veel stuifduinen ontstaan door de wind en door de overbegrazing van schapen. Neem bijvoorbeeld de Kale Duinen, is daar een goed voorbeeld van. En daar zie je ook duinen en dan zie je ook de vliegdennen die daar dus met hun takken uitkomen. En dan kun je eigenlijk ook zien dat daar heeft een boom gestaan. Onder zo'n boom is het kennelijk wat luwer. Komt het zand tot rust. En dan groeit zo'n berg eigenlijk op. De BM zal bescherming krijgen zolang het erbouwd wordt. Het mag voor de simmerkleer wezen.